Wie van jullie komt van de klei hier? Dus wie komt er zeg maar van Dokkum of boven Dokkum vandaan? Ik zie een paar vingers. klei. Waar komen jullie vandaan? Morra? Dokkum? Maar we zetten hier de eerste stapjes op weg om in het Fries met apparaten te kunnen praten. Zierde, zieren. Eeuwen, jong, haven, jaune, jong. Kunnegouwer, bij. Wat komt eruit? Aanjem. Weer maar vallen, maar kom je Dokkum. Maar Dus de appsite, daar staat uit. Aanjem kom. Oké. En komen die uit de mem erbij? Maar ik kom bij dat ik Dokkum, maar ja, net. Misschien mijn paken, die komt wel uit Wieren volgens mij. Dat ze dan wel kennen dat ik het van mijn mem heb. De app zei dat ik uit Holwert kom en dat klopt. Dat klopt ik. Ja. Oké. Wat vies van de app? Ik vind het een goede app. Het is echt, ja. Ik vind het echt heel erg leuk dat ik gewoon van een peer vraag en gewoon bepalen waar ik bij kom. Ja, nou ik jij soms wel verschil op squallen en met mijn vriendin. En soms denk ik ook wel dat ik heel erg van Nederlands al Fries praat en net meer het echte Fries. Ja. Maar ja, ik wil wel Fries praten, broer, tu zeg.